Mogen ik vragen om naar boven te komen onder een groot applaus voor Lucifer Rob en jeugdvorst Lucifer Tigo. Heel erg fantastisch. En wat ziet je er allemaal chic en mooi uit. En nou is best wel een applausje voor te geven hier. Deze dromerie werd een groot succes. Dat komt helemaal goed. Ik leid die alles in goede banen, dus kom snel naar voren bij het huren van de namen. Als je dan een beetje door doet stappen, dan zullen alle kinderen heel erg voor je klappen. Kom op, ik heb al voor heitervuren gestolen. Ik ben keeper, Lexie is de bal, ik moet er gans van gaan. Lexie kan zo ook nemen. Wachten, dat hij ze op echt kessels en onder de douche al dik gezongen. Zo is deze onechte liefde begonnen. En vandaag werden ze in het onecht verbonden. Ouders, hoe ging er nog wat zeggen? Behalve dat ze eens allebei de jas aan moeten doen als ze naar boete gaan. We hebben er ook niks op tegen. Dit onhuwelijk heeft onze zegen. Dan is het moment nu gekomen, waar dit allemaal om is begonnen. Lexie wil zichzelf als die onechte echtgenoot. Ja, dat wil ik. Nog liever als een grote zak met slok. Saf, wil stich Lexie als die onechte echtgenote? Ja, dat wil ik. Nog liever als een nieuwe skin en Roblox. Saf en Lexie, het voelt misschien een beetje raar, maar vanaf nu is ik geen echt onecht paar. Ja, en de huren natuurlijk de ringen bij. De burgemeester nodigt de ringen alvast omhangen. En gij weet dat vast wel ondertussen. Na het aandoen van de ringen mogen de broed en broedegom elkaar... We gaan niet kussen, maar samen springkanen eten. Zodat we flink wat echt kunnen gaan springen. En deze dagen nooit meer zullen vergeten. Stop ik ook maar in een springkaan in de mond en spring samen met ons lekker in het rond. En dan denk je dat dat een geintje is, hè? Maar wie we van de week gingen oefenen, toen ze had Saf had ons een duurtje bij zich, heeft hem laten zien wat er allemaal in zit. Dan zitten dus, zijn dit de springkanen? Oké. Zal ik ze openmaken? Nee, ceremoniemeester. Doe maar ze in goede banen leiden. Hier. Nou, maak maar eens op. Dus die gaan nu een springkaan eten, zodat ze door de vaste loven kunnen springen. Heb ze nog een tip? Wie ze dat moeten opeten? Niet nadenken. Goed eten. Oké, de tip van de ceremoniemeester. Nou, laat gaan. Ja, knap. Heel goed.